Zo is het zondag, pardon. Goed, hij is ook heel dicht in de buurt van zijn persoonlijke kant. Hier komt er in de wedstrijd bij Campus. Zo deels weer de laatste reglementen komt. Johan Applaus, wint de plaats, wint bij Campus. Maar 13 meter 50. En hij persoonlijk record. Ja, is het allemaal. Die verliest het niet op. Nu is zij weer de... En dan Boppie die start en dan voorbij gekozen. Ja. Mooie sprong hier van Ristik Alema. En die liedje voorbij werd 50 meter. En komt inderdaad weer een stukje 20 volgens mij. Jouw applaus, Jos Bethlehem wint bij de jongens. Maar 15 meter, 75. Dat werd gezongen, wil je een klassiker mee? Nou, vooruit, klassiker niet meer mooi. En die nog bij het hier zien we de vrienden van de Worp. De vrienden van de Worp zitten heel goed in de stad. Met een poppen in de top. En die straalt zo. Vrienden van de Worp, uitstekend bier. Ja, is daar nog vrij koeltjes. Maar zo'n 54 naar 1843 en 1868. En ook komt de Worp in de stad en daar doet het er wel winnen. Ja, uitstekend bier. En nog is er net helemaal tevreden. Ik snap wel waarom. Zij komt nog net helemaal lekker uit. Koen nog krek. En even meer sortieren en dan komt Pop in de stad. Zo! Nou, de stad is een lekker begin. Want inderdaad, bij de senioren ja, wat mag je verwachten in de eerste wedstrijd? Hij wordt 14e wedstrijd, 1870. Finale is dus binnen. En dan zie je dat hij de tweede roep bouwen komt. Hij moet even inderdaad wel niet slachtje maatje om staan, dus goed te komen. En komt er inderdaad wel wat verder dan 18 meter. Dat is een mooie vriend in de finale. En dan de top. Wat doet hij nou? Hij ziet wel punten, maar hij zal wat opstoten. En hij maakt er een hele goede sprong van. Uitstekend bier. Ja, en dit is het voorbij die jongetje meter. Ja, dit is toch wel een prima oefeningswedstrijd. Oppassen. En nu nog minder natuurlijk als de bal op de hand houdt. Dan komt hij aan. Zodat in Heide, die ziet waar de sprong. Die staat nu de boer te zitten. En dan boven in de zak en dan nu het sprong. Ja, die hebben het stil zitten. Die is er natuurlijk net verleerd. Maar het geldt ook. En nu was het voor de wedstrijd dat het toch aardig komt terug. Nu is het behoorlijk aan. Richting die 20.08. En dan wordt het voor het eind. En nu wordt hij wel rechter. En nu wordt hij wel rechter. En nu wordt hij wel rechter. Komt op in de stad. En dan doet hij er weer in. Ja, Oleg Alema. Ja, hij doet er Pico in. Over die 20.08. En dan tot 10 kilometer 48.